Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaatsen.nl. Boven Europa zien we diverse wolkenvelden, maar de meeste wolkenvelden zijn inactief, want een hoogdrukgebied boven het zuiden van Scandinavië bepaalt op veel plaatsen het weer in Europa. Er zijn wolkenpartijen boven Duitsland, maar de meeste neerslag die trekt over Engeland en Ierland. En als we naar de computerberekening kijken, kunnen we dat ook zien. Dat de neerslag vooral is weggelegd voor Engeland en Ierland. En dat het op veel plaatsen in Europa nagenoeg droog blijft. Ook in onze omgeving. Wij hebben vanavond en vannacht toch wel wolkenvelden, maar het blijft droog. Soms klaart het op en de avondtemperatuur ligt tussen de 14 en de 16 graden. En het waait vanavond amper. Ook vannacht is het vrijwel windstil. En de minimumtemperatuur loopt uiteen van 8 graden in het binnenland tot 10 graden aan de kust. En morgen is het ook tamelijk rustig, met niet al te veel wind vanuit het oosten tot zuidoosten, hooguit windkracht 3 aan zee. Verder zien we een afwisseling van zon- en wolkenpartijen en het blijft op de meeste plaatsen droog. En het wordt in de middag 19 tot 21 graden. Ook op donderdag, als de astronomische herfst begint, is het droog. We zien eerst de zon geregeld. Later raakt het van het westen uit bewolkt, maar pas in de avond valt er in het noordwesten een enkele bui. Het wordt in de middag 20 tot 22 graden. Vrijdag dan hebben we een graad of 18 in de middag en dat is de normale waarde voor de tijd van het jaar. De wind gaat om naar het westen, het gaat wat harder waaien en het is wisselvallig met een paar buien, maar de zon die breekt ook nu en dan door. En dan hebben we zaterdag een droge dag en gaat het kwik weer iets omhoog richting de 21 graden. En voor de zondag krijgen we nog meer warmte, mogelijk zelfs 25 graden. Maar voor volgende week, dan ligt het kwik weer rond de normale waarde van 18 graden. Ik ben Diane Woei van Weerplaatsen.nl.